We schakelen weer naar Diederik, want Diederik, zijn er weer wat gemeenten binnen? Ja, wat echt nu binnenkomt, dat zijn de eerste prognoses voor Amsterdam. Dat ligt in Noord-Holland, zo tussen Zaandam en Diemen ongeveer. En er zijn eigenlijk 3 partijen die daar echt bovenuit steken. Dat zijn GroenLinks, die doen daar nog los mee van de PvdA. Verder D66 en de PvdA, die doen daar nog los mee van GroenLinks. Dus ja, dat zijn echt de 3 grootste partijen in Amsterdam. GroenLinks, PvdA en D66. Dus die 3 zullen dan met elkaar moeten gaan samenwerken op een of andere manier. De verschillen tussen die partijen zijn natuurlijk levensgroot. Allemaal een totaal andere naam. Dus ze zullen echt over hun schaduw heen moeten springen. Ja, want de PvdA, GroenLinks en D66, dat is als water en Bar-le-Duc. Precies, nee, dat wordt heel lastig. Er is inmiddels ook een exit poll in de gemeente Noordoost-Friesland. En dat leverde vooral heel veel verwarring op. Hoe heeft u... Van welke fractie bent u? Ik ben een lijsttrekker van de ChristenUnie. Ook winst, hè? Wacht even, ik pak het er even bij. Pak het er even, Ja, van 4 naar 2 gehalveerd, excuus. En met uw kat gaat het wel weer beter, toch? Oh nee, dood. Oké. Achtbaan van emoties daar voor de ChristenUnie in Dokkum. Nou, verder goed om nog even wat beter te kijken naar die exit poll uit Den Haag. Daar zien we dus dat Hart voor Den Haag de grootste partij met 17 zetels is. En dat is interessant, want op plek 15 van de lijst staat oud-voetballer Tommy Beugelsdijk. Cultheld van ADO, die gaat dus gewoon de raad in. Verder valt op dat de VVD halveert van 7 naar 3 zetels in Den Haag. Pijnlijk verlies voor lijsttrekker Lotte van Basten-Batenburg. Nou, D66 blijft op 8 zetels. Dat is dan weer de partij van Youssef Assad. Dus we krijgen straks een Haagse gemeenteraad met heerlijke debatten tussen Tommy Beugelsdijk, Van Basten en Assad. Ja, er wordt genieten. Ja, en het ging in de aanloop naar de verkiezingen ook veel over de lage opkomst. Is daar al iets over bekend? Ja, nou, nog niet alle stemmen die zijn geteld, maar op dit moment ligt de opkomst zo rond de 50%. We gaan richting de laagste opkomst ooit. Ja, dat is politieke geschiedenis. Dit is een historisch dieptepunt en wij zijn er gewoon bij. Ja, heerlijk. Ja, want weten ze al waar het door komt? Nee, dat weten we nog niet. Misschien heeft het iets te maken met het weer of een soort apathie, een soort gemakzucht, waardoor de helft van de mensen toch maar weer is gaan stemmen. Oké, nou, dankjewel Diederik voor nu. We komen zo nog heel even bij je terug. Dit waren ook de verkiezingen van de lokale partijen. En die lijken het heel goed te hebben gedaan. En het zijn er ook gewoon heel veel. Hier, ongekend groot aantal partijen in Amsterdam. Een record aantal partijen in Sittard-Geleen. Den Bosch had het grootste aantal partijen ooit. En je zag door de partijen Den Bosch niet meer. Maar ook in de kleinste gemeente van Nederland was er veel te kiezen. Wij gingen vandaag kijken in de gemeente Westermolenland. Van harte welkom in de gemeente Westermolenland. De kleinste gemeente van Nederland met 42 inwoners en, daar zijn we heel trots op, 34 lokale partijen. 34 lokale partijen? Ja, wat kan ik zeggen? De democratie is springlevend hier in Westermolenland. Welke partijen doen er allemaal mee? Nou, dat is om te beginnen uiteraard lijst 1, Stem Bert. Nou, prachtige poster, spreekt voor zich, denk ik. Hebben we nog wat andere partijen. Lijst 2, Stem geen Bert. Ja, die kijken net weer wat anders tegen de dingen aan. Nou, nog een lokale partij. Lijst 4, nee tegen Bert. Lijst 5, alternatief voor Bert. En natuurlijk lijst 6, Bert, welk deel van de zin flikker op, snap jij niet? Ja, zoals je ziet, er is inhoudelijk wel wat overlap. Je zou kunnen zeggen dat er misschien wel wat Bert-moeheid is in de gemeente. En dat is vanwege, wat er gebeurd is. En dat mensen dan blijkbaar toch het gevoel hebben van... daar is een kliko niet voor bedoeld. Ja, goed, dat kan. Zo, u heeft ook alweer gestemd? Ja, Wat is het geworden? werd weg. Toch weer? Dat was vorige keer ook al, of niet? En leveren ook andere onderwerpen in Westermolenland dan alleen Bert? Jazeker. God, noem eens iets. Parkeren bijvoorbeeld, hè? Lijst 23. Henk, zet je auto even om de hoek, dan kunnen wij het allemaal doen. Dat is, mijn vrouw gaat hierop stemmen. En dat snap ik ook wel, want het is voor Henk een kleine moeite. En je kan gewoon net die draai wat beter maken. Dus Wat trouwens ook een hele populaire partij is in onze gemeente al sinds jaar en dag, dat is lijst 24. Tineke, jouw kat scheidt in mijn tuin. Nu heb jij wel concurrentie gekregen van lijst 25.
Ik heb helemaal geen katlul. Dus. En bij sommige politieke partijen wordt het ook wel heel particulier natuurlijk. Ik bedoel, lijst 28 kan ik voor iemand nog iets meenemen van de supermarkt. Lijst 29, voor mij niet. Lijst 30, stukje gember graag, maar alleen als je toch gaat. Lijst 31, nee joh, tuurlijk, geen probleem. Lijst 32, joe. Ja, je kan zeggen van, kom op, stuur elkaar gewoon even een berichtje. Maar in onze gemeente lossen wij het graag via de democratische weg op. Gemeente Westermolenland met Bert. Zo zeg, doe even rustig aan hoor. Dat is weer een bedreiging. Ja, lieverd, ik moet ophangen. Ik zie jou vanavond. Ja? Oké, dag. Sorry hoor. Nou, Bert. Sterkte. Heel veel sterkte. Wij gaan even door. Van de kleinste gemeente naar de kleinste partij, NSC. Een paar maanden geleden verdwenen uit de Tweede Kamer. In januari stopte Eddy van Heijem als politiek leider. Hier Heijem. En de partij maakte zelfs de bewuste keuze om nu geen politiek leider te benoemen. Dames en heren, hier is hij. Niemand. Goed, dus er is niet zoveel meer over van de NSC... maar vandaag deden ze nog in 5 gemeentes gewoon mee. Bijvoorbeeld in Zoetermeer. En bij een lokaal debat krijg je als NSC-lijsttrekker dan dit soort vragen. Hartelijk welkom, heer. Ja, Rob, om bij jou te beginnen, NSC. Waar begin je aan? Ja, waar begin je aan? Waarschijnlijk niet aan een carrière als gemeenteraadslid in Zoetermeer. Maar goed. Dus dit is een heel spannende avond... want na vanavond weten we of NSC nog bestaat. De partij is bij elkaar gekomen in Amersfoort om de uitslagen te volgen. En in Amersfoort staat onze verslaggever Esra van Hamelen. Esra, ja, hebben ze er een beetje vertrouwen in daar? Dat weet ik niet. Achter deze deur is nu de uitslagenavond van NSC. Ik heb een perskaart, dus ik kan zo naar binnen. Het klinkt al gezellig, dus ja, ik ga gewoon even kijken. Even kijken, hallo? Even kijken of iemand kunnen vinden om iets aan te vragen. Meneer, kan ik u wat vragen? Ja. Esther van Hamelen, Lubach. Ja, moeilijke uitslag voor NSC. Hoe beleeft u deze avond? Nou, het is natuurlijk een verdrietige avond, maar je merkt hier ook wel... Als je dan de muziek even wat zachter. Kan het misschien... het is heel hard. Ja, dank je. Wat denkt u? Is dit de laatste avond voor NSC? Nou, ja, ik vind eigenlijk altijd dat je moet stoppen op je hoogtepunt. Dus wij gaan nog wel even door, dat is duidelijk. Is er tijdens de campagne nog contact geweest met de landelijke partijtop? Is er nog een landelijke partijtop? Ja, zeker. Nee, ik heb 10 minuten geleden nog gebeld met Pieter Omtzigt. En hij zei ook, ja, dit is de voicemail van Pieter Omtzigt. Wil je trouwens een biertje? Nee, man. Oké, dankjewel Esra. Dit wordt een beetje treurig, dankjewel. Vanuit Amersfoort, Esra van Hamelen. Beetje triest daar, toch? Gaan we snel door? Snel door, want we hebben nog net even tijd voor Diederik op de redactie. Ja, Diederik, is er nog laatste nieuws? Ja, nou, ADO Den Haag heeft nu ook de Afrika Cup gewonnen. Dat is het laatste nieuws. En verder wordt het steeds duidelijker. De grote winnaars zijn de lokale partijen en Forum voor Democratie. En dat is toch de betekenis van deze avond. Veel gemeentes zullen iets forumachtiger gaan worden. Ja, waar moet ik dan aan denken? Latijn als nieuwe voertaal in Noordwijk? Of... Nou, dat soort dingen inderdaad. Ja, er komen nu waarschijnlijk tribunalen in Nijkerk. Maar ja, waar die dan moeten komen, in de binnenstad of in het groen... ja, want veel mensen willen wel tribunalen, maar niet in hun achtertuin. Kortom, het worden echt nog lastige puzzels de komende 4 jaar voor de gemeentes. Ja, dat blijkt maar weer. Dankjewel, Diederik Smit ook. Dankjewel. Wij moeten hier alweer afsluiten. Dit was de live show. Dit was Lubach. Ik was Arjen. Bedankt voor het kijken en we zien elkaar morgen.